het even lezen. Zal ik het even voorlezen? Nummer 14, welke les was het weer? Les 13. Staat, welke zonde bracht Biljam ertoe zich van God af te keren? We kunnen lezen in 2 Petrus 2:14. Mag broeder mag het lezen? Broeder Edward. Edward, yes. Broeder Edward. Dos Pedro, 2:4. Zie, Anto. Dan hebben we nummer 22, 15, 17. Die mag jij pakken. En dan pastor, you want to read 1 Timotheus 16. En ik zal Exodus lezen. Dus 2 Petrus 2 vers 14 en 15. 2 Petrus. Let me see. 2 Pedro? Vers 2. Pedro 2. 2 Pedro 2. 4, 5. Ok. 14 en 15. Cuo yendi adulterio y cu nunca te stop de acipicar, seduciendo e almanan de engolosidad, yunan maldicionar, door de abandonar el camino correcto, na dual y así el camino de Balaam. Yu amba de beor, quien etapa da stima e pago de injusticia, mas ele recibió arrependimento para su mes transgresión. 15. Ja? Dus 14 en 15. Ok. Zie. Para sobre burrico mudo, papiando cu 14 en 15. No Vers más. 13, 4, 5. Zo. No más. ok. Zet er bij de spinning. Ok. Oké, nummer 3. Oké, nummer 15. Nee. Nummer 22, vers 15. Maar Balak ging door met zijn sturen van vorsten, meer en aanzienlijk dan de eerste. Die kwam bij Biliam en zeiden tegen hem, dit zegt Balak, de zoon van Zippor. Laat u er toch niet van weerhouden naar mij toe te komen. Ja, ik zal u met grote eer overladen en alles wat u tegen mij zegt, zal ik doen. Maar kom toch, vervloek dit volk voor mij. En pastor? Oh, wacht even. En vers 32. Oh. Sorry. De engel van de Heer zei tegen hem, waarom hebt u uw ezeling nu 3 maal geslagen? Zie, ik ben zelf uitgegaan als uw tegenstander, want deze weg wijkt van mij af. Amen. First Timothy? Yes. 16, should I read? Or, yes. It says, for the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith, and pierced themselves through with many sorrows. En dan lees ik Exodus 20, vers 17. U zult niet begeren het huis van uw naaste. U zult niet begeren de vrouw van uw naaste. Nog zijn dienaar, nog zijn dienares. Nog zijn rund, nog zijn ezel. Nog iets wat van uw naaste is. Amen. Wat hadden jullie kunnen uithalen uit deze teksten? Nou, ik heb wel iets. Ik vond het sowieso heel belangrijk. Wat ik zag in de tekst is dat toen Biliam niet wilde gehoorzamen, dat God voor de ezel ging staan. Dus er staat, ik kwam als uw tegenstander. En dat is wel heel essentieel, want
we weten dat Satan altijd een hindernis is voor ons. Maar hier was God de hindernis voor hem. Want hij wist van wat je gaat doen is niet wat ik wil. Dus soms, wat ik dan zie is dat soms als wij in ons leven hindernis zien, denken we heel vaak, oh, dit is van de vijand. Maar ook God kan hindernissen in ons weg zetten als wij iets doen wat hij niet wil dat wij gaan doen. Dus voor je goede wil. Ja. Voor de, Zodat ja, we op het dan leid je goede pad aan naar de blijven. goede, ja. Ja. Ja, dat is wel. Wat ik interessant vind in dat stukje, als ik even verder mag gaan, dat de engel zegt, als die ezel, als die ezel niet uitgeweken was voor mij, dan had ik jou gedood en haar in leven gelaten. En dat vond ik heel erg interessant, dat God zo'n simpele ezel in leven zou laten en zijn profeet zou hebben gedood. Ja. Dat vond ik wel een tegenstelling. Ja. Dus dat, How could we connect these passages about Balaam with the church of Pergamum? good question. Because they are related, right? Here the sign of Balaam is about the love of money, covetousness, and 2 Peter 2:14, 15, yeah, wages of unrighteousness. Okay, let me at least answer one thing on your question. It says that the love of money is the root of all evil. It says that when you covet after it, some have erred from the faith. So it became a cause for them to go astray, and that's what happened in Pergamos. They were actually deceived by the half-heartedness of the heathens, and they adapted it in the church, and they forsook the plain truths of the Word of God for worldly honor, for worldly gain. Ja. Als we Oh nee, kunnen jullie niet begrijpen. Als we de les vanaf het begin inderdaad doornemen, zien we inderdaad dat er compromis zijn gesloten met overheden. En dat is wat de Bijbelteksten ons laat zien. Dat we daarvoor moeten oppassen. Want als je compromis gaat sluiten met overheden, ja, je kan meer macht krijgen, je kan meer geld krijgen. En dat is wat met die gemeente ook is gebeurd. Dat ze geen compromis sluiten. Dus dat is ook wat ik uit deze les haal. En de vraag van Sebastiaan, van Pastor. Yeah, because here it says in the quotation below, it is talking about, of course, in patriarchs and prophets, but it is exactly applied to the church of Pergamum, because it says the tempter is ever presenting worldly gain and honor to entice men from the service of God, okay? And it says, thus many, he tells them it is their overconsciousness that keeps them from prosperity. Thus many are induced to venture out of the path of strict integrity. One wrong step makes the next easier, and they become more and more presumptuous. And that's what happened to the Church of Pergamum. So they said, okay, we need to reach out the state and the government. So by compromising one step, then it says the next step becomes easier. And that is what the Church of Pergamum did. So we, individually, if we make a compromise with the world or with sin, then the mind is not spiritually fit to resist the next. So the next step becomes an easier step. Now with the church of Pergamum, that's exactly what happened, because out of it came the papacy. Out of it came the papacy. So out of compromise between principle from the Bible and the world, the papacy developed. So compromise leads to apostasy.
individually or as a church. Het is ook een les voor ons persoonlijk. Om daarmee op te passen. Zoals de pastoor heeft uitgelegd. Yeah. Dat als wij eenmaal een zonde plegen, dan kan je heel makkelijk het volgende en het volgende en het volgende doen. Want Satan zet een vuilkuil voor je. En het is heel moeilijk om dan weer... En ook wat ik zelf tijdens het studeren van deze les, wat ik ook uithiel is, dat wanneer je macht krijgt, en dat zie je vooral bij wereldheden, beroemdheden, ze gaan heel extreme dingen doen op een gegeven moment, omdat Satan ze zo in een knelde punt zetten, dat ze er niet meer uit kunnen komen. En dan zie je dat soms beroemdheden, die zo groot waren, alles komt eruit en dan worden ze of gevangen genomen, of ze raken in een ziekte, of ze raakten in een verslaving. En dat heel hun leven in een ellende is. Dus dan denk je, al die rijk en roem die ze hebben gehad, is voor niks geweest. En dat is wat, dit is natuurlijk het extreme, maar dat is ook wat God ons laat zien. Dat zonde ons zo ver kan brengen dat je echt in een strikt kan vallen. And what would be the sorrows that the Bible talks about that that coveted after money were pierced through with many sorrows? What would be those sorrows talking about? Sorrows. Ellende. Ja. Ellende. Ja. Als de mensen achter geld aangaan, dan zegt de Bijbel, dan is dat het resultaat. It's pierced through with many sorrows. Ze hebben veel zorgen. Ja, maar wat is wat ik een beetje hetzelfde uitleg van net. Dat soms heb je beroemdheden, maar je ook mensen die dan heel veel achter geld aangaan. Ja. En dan inderdaad zit je zo in een knelpunt, of je verliest je leven, of je krijgt heel veel zorgen. Je verliest gewoon... Yeah, even if you do it from an honest standpoint, that you say, okay, I'm gonna work, I'm gonna put up a business, and I'm gonna work because I want to have lots of money for me and my family. Suppose from that honest standpoint. Balaam was not doing it from an honest standpoint, which is worse. But even from an honest standpoint, you will be living a life of slavery. Because a business requires a lot of care and work. And happiness is not found there. So you have lots of companies all over. Okay, it gives them money. They can enjoy the money in the weekend. And even then, but when you do it in the spirit of Balaam, then the money becomes a curse. You will have lots of problems to encounter with that can threaten your life. For example, that can threaten the life of your families. Then you have to do all kinds of things to prevent all evil coming to you. For example, so if you don't have money, okay, you have little bit money to live, you are poor, you have a little house, little roof, you have peace, you have home, you have wife, and children, whatever. Small job. That is the happiness that you want to have. Happiness is not found in extreme busyness. Happiness is not found there. Happiness is found in humility. That you can have a middle class situation where you can enjoy time with your family, time with the Lord in the first place, and where you are not pierced through with many cares of life or sorrows. When you have a lot of money, you have more Headache. problem and Headache, thinking, heading, everything. You cannot sleep because you think they're gonna steal my money. You have to pay the staff, they work for you. You have a lot of things on your mind. Yeah, Yes. absolutely. And you have to keep making that money because you have to maintain the business. Otherwise, if you lose money, you're gonna have problem with Well, it is not only the money that they have problem with, a lot of money, but they think about the image. How people think about them. If they think more about what the people think about them than the money.
Yeah. Also, Sister Yes. White says here that the love of money is idolatry. Mm. So why you see everybody out there going after money? Yeah. So it's the same as the children of Israel. Everybody was having problems with idolatry. Yeah. So same today. Like, I think idolatry is there. When is something idolatry? Idolatry is when something gets the wrong place in your life. Because everything that you put above God is idolatry. So, I mean, money is a tool. It also can be helpful. I mean, there were righteous people in the Bible, they were rich, and it was a blessing to the work of God. And also now, God connects rich people with the work of God because they can be a blessing and push the church forward. We read in the Spirit of Prophecy that Nicodemus and Joseph of Arimathea became very essential on the moment after Jesus' death because the church was very small. And these men, with their influence and money they had, they pushed the church forward like anything. Mm. So money becomes idolatry when it has the wrong place. When money is used only as a tool, in the right sense, how God has ordained money to be used, with the right stewardship, and I'm reading at the moment Counsels on Stewardship. It's an interesting book. I can recommend it to read it. You see that we are not only responsible for the tithe and offerings, we are responsible for the full salary we have and the way we spend it. Mm. It's going much further than most people think, because when we are servants of God, God looks how we spend every penny. In the book Adventist Home, you can read it also. Yeah. So that's what I would like to say on it. There was one more thing I wanted to remark, it not about this, but about Pergamon. What I found very interesting is a little part that I found in the Great Controversy, a commentary, and it says that some Christians remained faithful to the truth and they didn't want to know of any compromise. Others, they were willing to leave some points of faith or to change them to be able to come to unity with the half-repented heathens. That is ecumenism right there. This is ecumenism, yes. Mm. Yeah, and unfortunately, some of the Waldenses were in here. After a long time of being faithful and all, some of the Waldenses also had an ecumenical agreement, unfortunately. Yeah, fell into the trap. But it says here, and this I found very interesting, look at the argument they are giving to justify it. They are saying they hoped with this move to fully repent the heathens. With other words, like the argument we often hear now, we are going there to evangelize the others. But you see here that this argument is ages old. It's already from that time. They were saying they hoped to fully repent the heathen with it. And then it says it was a difficult time for the true followers of Christ. Because now actually heathenism entered the church. And the church was no more pure. Now the result of this is highly interesting, especially for how we are here together. Now watch this. It says this. What was the result? Here. It says, after a long, heavy battle, the few faithful ones decided to break every connection with the church that they were going to. Now remember, Because, wait, the church is the church of God. yes, if they would continue to refuse and put out the false doctrines
and idolatry. If they would not be willing to throw out idolatry and false doctrines, they said, then we have to break the connection here. And they said they saw that a separation was absolutely necessary if they wanted to remain obedient to the Word of God. They didn't want to keep errors that would be bad for their own spiritual life and didn't want to give an example that would weaken or bring in danger the faith of their children and grandchildren. To keep peace and unity, they were willing to do anything that you would be able to connect with the faithfulness to God, but they said peace will be too expensively paid if we have to sacrifice principle for it. So in other words, it's better, if I may put it this way, it's better to have war than to sacrifice principle. Exactly. So many times in church meetings, institutions, or even at home, many people try to reach peace by compromising a point of the Bible or truth or something that belongs to righteousness. And yes, there is peace, but it's not from God. The peace is not from God. The peace is the peace that the world gives. Exactly, and this is what it says. If unity could only be reached by meddling with the truth and righteousness, then there should rather be disunity and even open enmity. Ja, dus even in het Nederlands samengevat. Wat hier staat, en dat vond ik heel erg interessant, is dat je ziet in de kerk van Pergamon had je een heel stel van de gelovigen die meegingen en die bereid waren om compromissen te sluiten en een paar geloofspunten te laten vallen, om tot een eenheid te komen. Anderen die dachten, nee, dit kan niet goed zijn, dit is een heilloze weg, die kunnen we niet we kunnen daar niet in meegaan, want in het proces zouden we principes opofferen. En dat is niet juist. En wat was het resultaat? Het argument wat ze gaven is hetzelfde wat je nu nog hoort, van dan kunnen we beter die anderen evangeliseren. Maar dat leidt nooit tot de bekering van die ander als jij al in het proces waarheid opgeeft. Hoe wil je een ander bekeren als jij zelf waarheidspunten opgeeft? En je laat die kant van jou vallen om die van die anderen. Ja, precies. Dus En als het niet goed is, dan ga je niet. Precies, dus zo kan je een ander niet bekeren. Dus dit argument is al eeuwen oud. En wat zie je, en dat vond ik heel interessant, is dat de weinige getrouwen die dus overbleven, die zagen op een gegeven moment in dat ze iedere band met de kerk zouden moeten verbreken als ze trouw zouden willen blijven aan God. En ze besloten dat te doen omdat ze zeggen, wij kunnen niet ons eigen geestelijk leven en ook door ons voorbeeld onze kinderen en onze kleinkinderen in gevaar brengen door hierin mee te gaan. En wat gebeurde er? Ze scheiden zich af. Dat is ook al eeuwen oud. Dus ook niks nieuws onder de zon. Now, what did they do back in the past? There was one church, but part of it was compromising and was also having a wrong reasoning. See that? What did they have to do? The same what these self-supporting groups are doing right now. Yes. So the history repeats. Yeah. See that? Yeah. So if you are a sincere person and you want to know what God says and what God wants, and you read that piece, only that should convince you. Yeah. Yeah. Okay, we spring on number 17. And
I read the question in Dutch. Wat zegt Gods woord over onwettige relaties en huwelijken met ongelovigen? 2 Korintiërs 6, 14, 15. Iemand kan het lezen. En dan de andere, Genesis 24, 3, 4. Kan Steven lezen? Zo, 2 Korinthe. 6, vers 14, 15. En Genesis 24, 3, 4. Steven Baudet? Genesis 24, 3, Dat is zometeen. 4. Ja, zometeen, ja. Ik geef je een seintje. 2 Korinthe 6, 14, vers 14 en 15. Ja? Sim, parece. Amen. No une vosso mes den yugo desigual cu incrédulo não. Pa sombra que companheirismo justiça tem cu injustiça e que comunhão luz tem cu escuridade. Of que harmonia Cristo tem cu belai, tá sendo não? Belai? Of que creyente tem comum cu incrédulo. Mhm. But he's Adventist. You know, it's talking about a relationship and so, but you know, not being unequally yoked. But he's Adventist, but she's Adventist. Ja. Then Then it's the same joke per this- se. Yes. It's the same. It's the same. And it's happened every time. You see. Yes, but remember that one thing is that somebody could be unequally yoked up, but another, even if both are spiritually converted, is whether that person matches you. Even if both are spiritual, both are converted, both have the right diet, both are living in the countryside, whatever, both are in harmony with the written word, Mhm. that doesn't mean you can marry her. Mm. Because her personality does not match your personality, and that will create heavy unhappiness in the marriage. Yeah. So, and because many times when we, you know, when single people want to marry, what do they, at least in their mind? Well, if you are still in the world, you will think this person is Adventist. Mhm. If you are more spiritually minded, then you will think this person is converted, right? Because you know, most people in the church are unconverted. Yeah, but if you are more spiritually inclined, then you will try to observe if this person is converted, as spiritual, and you know if his life is in harmony and so forth. If the lady or the man happen to have his life in harmony, which is hard to find, that doesn't mean that person is for you. Yes. Because I remember there was a young man, very spiritual, good, and he liked a girl, also very spiritual and good. So the man was lively and, you know, energetic, but she was too cold, too dry, because she was German. Mm. Now both were converted. If they marry, it's not gonna go good. Nou ja, dat klopt, inderdaad. Want soms vergeten we dat het niet alleen maar het geestelijke is. Tuurlijk, dat is één. Maar je hebt ook de dagelijkse dingen. En als je dan niet met elkaar normaal kan communiceren, maar je kan wel geestelijk, maar de andere kant niet. Daarom, alles moet in balans zijn.
En dat is wat God ons ook leert. Je kan niet te veel dat zijn en de ander loslaten. Je moet alles evenwicht hebben. Dus je kan inderdaad een geestelijke leider hebben, maar in de andere dingen is er geen connectie tussen jullie. En het kan ook zijn inderdaad cultuur, gewoontes. Dus dat komt er ook allemaal bij kijken. Ja, Ja. Dus je kan niet zomaar concluderen van, oh, alle punten, alle boxen zijn getikt, dus alles is in orde. Je moet van de Heer zelf weten of die ander werkelijk bij je past. Ja. Ja. Nee, want soms gaat het om liefde op eerste gezicht, maar wat daarna komt, verandert stuk een beetje bij beetje. Ja. now in the church of Pergamon, these illicit marriages were heavily affecting the church because since they were mingling with the state, so now the people from the state became Christians. So now they were in the same club, per se. So now, the same passage that you read in Genesis, that the men of God saw that the daughters of men were beautiful, and so marriages started to take place. And if you have children, which most likely they had children, then what a situation does it become when the wife, okay, in name is Christian, but it's actually a heathen? Mm. How does it become with the children? When he says, okay, let's homeschool the children. No, we have free schools from our government, for example. And the same as the Adventist parents, they battle with each other because there is one that is more spiritually inclined than the other, but the other doesn't allow the other to fulfill those spiritual biblical desires. And that's the battle all the time. One of the reasons why 8 only entered the ark was exactly for this very same reason, because the children of the patriarchs entered into marriages with the daughters of men, with the daughters of Cain. Now, and you probably have heard or can see how it goes nowadays when you want to go to a place and the wife doesn't want, or the way around, for example. Many don't come to church because the husband doesn't want them to come to church. Or the way around also happens. They want to go with the wife, but the wife doesn't want. And if they have children, then it is divided. How can you? So in the story of Noah's Ark, we have that the seed of the woman was composed by the patriarchs, and the children of the patriarchs were many children. They were multiplying. There were hundreds of them. But why they didn't make it to the ark is because they entered into unbiblical, illicit marriages with the daughters of men, or with the sons of men. And when Noah was preaching, many times how it goes is that the husband will say, "No, I don't want you to go there, and don't take my children there." Yeah, but if she goes alone, yeah, but I cannot leave my children, So she couldn't go to the preaching of Noah. And he also didn't want to go to the preaching of Noah, for example. And how does it go when the man wants, but the wife doesn't want? I wanted to know, but these are also my children. I don't want you to go to this madman preaching that's going to rain and all that. And all the children of the patriarchs got lost. Yes. Because they were many. They were multiplied. But only the family of Noah. Why? Because they entered into illegal marriages. Yes. Oh no, Then Stephen, you can read
Genesis 24, verse 3 and 4. Amen. Here we see what Pastor was saying. Isaac heeft een vrouw gekregen van zijn eigen familiekring. Dus als we dan nu gaan kijken in deze tijd. Je gaat natuurlijk kijken in de kerk, dat je iemand leert kennen. Want ja, het is fijn natuurlijk als je iemand hebt die hetzelfde geloof heeft als jij. En dat je samen door één deur kan lopen in één principe. Maar inderdaad, wat Pastor ook zei, dat we soms ook niet moeten vergeten dat een persoon heeft ook een persoonlijkheid. En die moet natuurlijk ook matchen met jou. Maar hier gaat dan over familie. Ja, dat gaat dan wel verder dan een kerklid. Dus dan, als ik het zo dan zie, dan denk ik van ja, het moet wel echt dicht bij jou zijn. En niet alleen maar iemand die geestelijk is, maar echt wel een diepere band met je hebben. Want als ik dit lees van mijn eigen familiekring, dan gaat het inderdaad dezelfde cultuur, zoveel gewoontes, dezelfde opvoeding. Dus het is veel, gaat wel dieper. Ja, absoluut. Yes. Wat ik interessant vond, omdat hij zegt van neem geen vrouw van de Kanaanieten. Weet je wel? Dat vond ik heel interessant, die tekst van Genesis 27, vers 44. Daar zegt Rebecca tegen Isaac, ik ben moe van mijn leven vanwege de dochters van Het. Als Jacob nou ook nog een vrouw neemt van de dochters van Het, van die dochters van het land, van de Kanaanieten, ja, wat van goeds blijft er dan nog over van mijn leven eigenlijk? Je ziet hier eigenlijk dat Rebecca is heel erg bedroefd voor de keuze die Esau heeft gemaakt ten aanzien van vrouwen. Want hij had alleen maar Kanaanitische vrouwen genomen, niet een vrouw van hun eigen volk. En hij zegt nou, als Jacob nou ook nog die weg inslaat, dan zie ik mijn leven als nutteloos eigenlijk. Je ziet ten eerste hoeveel de keuzes van de kinderen, hoeveel dat ook de ouders beïnvloedt. Want het maakt de ouders heel erg verdrietig als kinderen een verkeerde keuze maken qua partner. En wat ik heel interessant vind later, omdat Esau die hield wel veel van zijn vader, heeft hij uiteindelijk nog een derde vrouw getrouwd. En dat was geen Kanaanitische, dat was wel een vrouw van hun volk. En dat had hij gedaan om zijn vader te plezieren. Dus als je die geschiedenis leest, is dat best wel interessant om te zien hoe dat uitpakte. Ja. Maar als je het in een geestelijk, dit is even letterlijk, zoals het ook daadwerkelijk in familie soms eraan toe kan gaan. Maar ik denk de geestelijke les die erin zit, en dat zie je ook in Spreuken 5, vers 8, zie je dat terug. Dat God zegt van, je moet niet naar de vreemde vrouw gaan. En je moet zelfs niet dicht bij de treden van haar huis komen. Mm. En als je dat even op geestelijk niveau ziet, dan moeten we zeggen dat alle ecumenische banden verkeerd zijn. Zelfs waarnemerschap. Waarnemerschap? In het begin, toen de Adventkerk was in het begin nog niet vol lid van de ecumenische beweging. En ik kan me nog herinneren, omdat wij in een heel vroeg stadium, toen de kerk, zal ik maar zeggen, in gesprek was met de ecumenen over lidmaatschap, toen hadden wij al een vergadering van Elia, dus van Kervel, met de Unie. Mm-hmm. En het ging helemaal niet over ecumenen, het ging over of wij zouden kunnen samenwerken, ja of nee,
en als op wat van voorwaarden. Maar aan het eind van die meeting vroeg mijn vader heel spontaan aan de voorzitter van de Unie: is de deur naar vol lidmaatschap in de ecumene goed vergrendeld? En die vraag had hij niet van terug. En hij zei: we hebben A gezegd, we zullen ook B zeggen. Maar tegen de leden zeiden ze op dat moment: wij zijn alleen maar waarnemer, we zijn alleen maar gastlid. Maar ze wilden niet waarhebben dat ze bezig waren met vol lidmaatschap. Dat werd niet erkend. En daardoor kregen we veel discussie, want wij waarschuwden de leden en zeiden van nee, dit gaat niet blijven bij alleen maar gastlidmaatschap. Maar zelfs naar deze tekst van Spreuken 5 vers 8 is zelfs gastlidmaatschap verkeerd. Want bij de vreemde vrouw heb je niets te zoeken. Zelfs niet bij de drempel van haar huis. Ja, ver blijven. Ver weg blijven. Ja. Precies. Ja. Ja. Dat is een hele diepe message Ja. om te plaatsen in onze, voor onze Want, kerk. ja, want die punt is dus groot. Kom niet eens bij de kleren tot, als je bij de kleren komt, mag je niet. Dus je kan dan gaan als je bij die vrouw gaat. Dus je moet ver van de kleren blijven. Je moet zelfs wegblijven bij de voordeur, Ja, laat staan bij de de... voordeur. Ja. Loop niet in die straat. Loop om. Ja. You can see that the children of God at that time, also and this time also, they fall for what they see. Yeah. The the appearance is also a weakness to can divide you not divide you, to mislead. Yeah, to mislead you. Like even Eve, Yeah. she see the fruit. It's look, yeah, It look good, yeah. desirable, Ja. and that's why the people of God, they look at the woman's from, oh no, it's good, like Samson. Ja. Ja. He said to his mom, no, I want her. And then, Because she pleases me well. yes, Yeah. yes, And he had many ladies to choose from in Israel. yeah, He could pick up anyone in Israel. I think anyone, maybe, I don't know, yeah. would be open to marry him, I think. I don't know. But he went to the heathen. Yes. Now, many people do the same nowadays. They go to the heathen. Oh, this one I like. Let me give her Bible studies. And then they make the conversion right away. And then they marry. Yeah. That's also a tricky way to do it. Yes, in reality, you are marrying an unbeliever because conversion takes time to ripen the mind, habits, everything. Mm-hmm. But when the person just got baptized to be able to marry and a few Vishivachi Bible studies, you are marrying an unbeliever before the eyes of the Lord. That's right. His heart is in the world, his heart is in unbelief. Yes. Yeah. So God used marriage to explain the way how we have to treat His church, Yeah. and the same relationship we have with as a husband or wife Yeah. is the same we have to have with the church. Yes, indeed, because And hope is something very Yes. holy. that's when you go from a good marriage standpoint. Yeah. Because if you have a bad marriage, then that's how you're going to treat others, Yeah. Yeah. for example. But if you have a good marriage, then you can treat others the same way. And also, you say yes, if something is wrong, we have to say it in love. It's the same way in the marriage. Yeah. So everything we see in the church, treat your naaste, how you say that? Your neighbor. Your neighbor like yourself.
I say to him, sometimes I don't think people understand really what that means. Because if I love myself, example, I don't want to eat that because I know that hurts my body. But sometimes we think, oh, she eat it, it's okay. Or I throw that the pan. The pot. Yeah, it's not a good pot. Pan. Yeah, pot. Okay, it's not a good pot because it's not good for me. Ja, een pan. Om te koken, een kookpan. Oh. Ja. Het is een pad. But It's a a pen, pan. a A pen. pen, sorry. Pen. or Pen, pot, yes. yeah. Some we say, oh, I will throw that because it's not good for me. And sometimes we think, oh, I give them to somebody else, because they need it. But why I buy something expensive for me because I know it's not good for me, and so sometimes I think we don't know exactly what God means with that. We think, oh, I do good, but it's more. This go deeper than that. And if we see in the church, our home have to be more holy than the church. Then we can go and give love to our neighbors. Yeah, indeed, Others, yeah. indeed. Yes, I will come to what you explained a little bit deeply about they are both spiritually and yet they are not matched to each other. But what about, okay, they are married now, they are not matched with each other and they're spiritual, but they marry. What they have to do? They have to separate off, they have to, They have to cope. what is called? Cope. Zus. Ellen White zegt dit. Ze zegt, heel veel mensen die getrouwd zijn, zegt ze, they are mated but not matched. Maar ze zegt, ze zijn gebonden door de most solemn promises before God. Most solemn promises. Ze hebben de meest ernstige beloften voor God afgelegd om die ander lief te hebben tot de dood hun scheidt. En God die gaat hun niet alleen op het feit dat ze geen match zijn, gaat hij hun niet vrijstellen van die beloften. Sterker nog, als je in het boek leest Sexual Behavior, Divorce enzovoort, en je leest dat boek, dan zie je dat hoewel de staat dat huwelijk mag ontbinden, officieel als... Maar voor God staan die beloftes nog steeds. Die mensen kunnen niet zomaar elkaar de deur uitvegen, eventjes voor Gods aangezicht. Voor God geldt het nog steeds. Yes. Er zijn wel situaties, er zijn wel uitzonderingen waarop mensen apart kunnen gaan wonen. Dat wel, dat And vind je then wel. they still marry. Well, they may still be married, but they may not live together anymore under one roof. And she describes some situations like that. One is violence. One is if people are drunkards. There are several situations that are mentioned that people may have to live separately. But they are also not free to just go to somebody else, No. if I may put it that way. But the other side is if they both spiritually and they are not a match, but you are spiritually and you talk with God to change your both, to live accordingly His will, to give Himself to God. Can God make the create that they It will never be ideal. For example, even though both are converting spiritual, that means they are in harmony with God already. Okay, maybe not 100% in every single thing, but at least the things that they know they have done. yeah, But personality does not change. Character changes, yes, but personality doesn't. So with the personality you have been born with, that's who you are. And
that will not change. And God will not change that. Yeah. And as the years go by, you will realize when you marry another person who is spiritual but with a different personality, you will realize that God does not change what He has established. That you made a mistake, okay? Now you have to cope. The person is converted spiritual, so they both have to talk, but it will not. They can strive, but they will not be fully matching. Some husbands like to be playful with their wives. Some wives from certain countries don't like that at all. They say, no, don't bother me, for example. So the spontaneousness and love of the husband is downplayed so that he is not naturally spontaneous anymore with her, which that is important in a marriage. Mhm. But okay, this lady reacts like that to him. She's spiritual, she's converted, but she's cold. And you will not make her warm. There's, that's not gonna change, for example. So other husbands will say, you know, I did this today, this happened today, and then she'll say, okay. No answer. So a husband that is more lively, more energetic, likes to cheer, likes to play with his wife, for example, likes to treat her nice and all that, with a spiritual converted wife like that, oh Lord. Yes. So he's gonna have a cross to bear for her for the rest of his life. Yeah. So it's better, even though you can like before you marry someone, you can like her very much, just don't marry Oh, don't marry. Yes. until the Lord says to you, okay, marry. Okay, now you marry. But if the Lord does not say anything to you, don't marry, because there are surprises that you cannot see hidden in the person Mm. that you only will discover once you live together, Yeah. and you cannot go back anymore. No. Yes. I think also for the right matches also, because God he have to form them like His church. The church is always, it's like it's not a match, but the goedertierenheid, The the goodness of God to form the church is beyond, I don't know, the love for the church. God have the love for the church so that He find a way to form, but it is, we'll see on the end, it is a little group, just a small group. But I would say this. The marriage with God and His people is, I mean, the way how God loves the church is definitely an example for us how to love each other. But at the same time, there are differences in the relationship between God and the church in comparison to a real marriage. For example, I think it was in Jeremiah, God asks a question. And He asks, if a man is married, for example, a person is married, and then they sent away the wife becomes somebody else's, but say something happened, and so then he asks the question, can that man take this wife back again, the original wife that he married? And the Lord says, no. If you read the Old Testament, the answer is no. That was not possible, because the land would be greatly polluted if that should happen. It was not allowed. You could not come back to your original partner once you had become somebody else's. But God says, but you do that with me. You go and love many lovers. You are playing the harlot, and yet you are coming back to me. You see, so, I mean, there are differences in the relationship of how a real marriage is to function and what were the rules on it, and the Lord and His people. It's there. But I want to just give 2 examples of couples that I know who were not a match, but who stayed together nevertheless.
there was one couple, and the wife was, how should I say, she loved luxury and all her things and her space, and you know, she was very particular about that. So that man bought a house, and the wife actually was living in the house, and he lived in the hut. In the garden. Because he was totally different than her. He liked to jump in the river in the morning, and he was living in a little hut, and she was living in the house. They were absolutely no match, not from 1%. But they did learn a lot of each other, and since they married each other and they said yes before the Lord, they have kept their covenant lifelong. Did they have kids? They didn't. I don't think so. I don't think so. They had children, but they stayed together for life. For a reason. Well, because they had promised before God. Yeah. That's why they stayed together. But they were not a match at all. They didn't like the same things. Nothing. But I still wonder how they ever got together in the first place. Like, there are other situations, which I've also seen from close by, where people actually don't choose their partner, but they have actually, they believe more in arranged marriages. It's a completely different example, but het is gearrangeerd huwelijk. Het is, yeah. So in that thing, there are also many steps that have been neglected, because you need to take time to get to know the person, to get to know the family, and what Ellen White says. All those things are not being done. It's like love will come later. So then that is also a problem, because many people they find out after marriage that the love didn't grow, that they were not a match together, but now they have solemn promises and what to do. So what you actually see is some of those kind of situations. They live in one house together, but at the same time their heart is somewhere else. Yeah, their mind is far. They thinking something else. And often what you see is the best thing what such people can do is really focus their mind on the work of God, and put your love into that. Yeah. That's the best thing what you can do in such a situation. And also, I will add on that is you have ook to be careful when you're together, marry, spiritually together, and ook match, that your wife not gonna be your God, or your man gonna be your God. That's you. Also, you have that. Yeah. They like daughter too much. Then when the other sin, then they go. Yeah, that is correct. Yes. That's true, Because they like, and ja, God heeft to. Steven, heb je iets mee te delen in dit stukje? Daarbij, hoeveel tijd hebben we nog? 15 minutes. 15 minutes. Oh, okay. No, in everything you have to be balanced. Yes. So also in the marriage, Yes. you have to be kind, but not too much kind, because then it will be everything. Oh yes, oh yes. Petty. Yes, that's also not good. You have to be kind because God. Ik hou het. Okay, God is love and He speaks with kindness. But the same what we talk Sabbath, that if your children not listen, you have to be yes. Yeah. It's the same in a marriage. Sometimes you have to say no. We're not gonna do it this way. We're gonna do it this way. Yeah. Everything needs to be in balance. Yeah, and you should be able to express yourself to say yay or to say nay. If you say nay, it's because this and this and this and this, and you should Yeah. be able to disagree kindly. Yeah, yes. Yeah, kindly disagreement, but also when both don't harmonize, then both need to submit to the scriptures. Amen.
Yeah, Yes. because marriages that are not used to submit to the scriptures, then one opinion tries to prevail against the other all the time, right? But why that is? That's when the marriage is not converted. Because if both will submit to the word of the Lord, then you will have unity because there is a standard that is outside the marriage, guiding them. Points for both. If you don't have that, or any of the two or both are not used to deny themselves on that point, then there will be war. Practical example, in our home, my mom was convinced that it was not wrong to put a Christmas tree. And we liked it, because we would dig out a tree from the garden and put it inside and the smell will be wonderful. So my mother liked to see us happy, and she wanted to put a Christmas tree. And my dad was saying, no, we can't do that. It's like idolatry and it is from the heathen and what or not. Then my mother said, okay. Well, so my dad was very convinced. He said, we will look in the word what it says about it and we will do accordingly. So they said, okay. And my dad thought, I will definitely find that quotation. But finally, he found something very opposite. So the Christmas tree still remains in the house. But at least it is honesty when you see such a thing, that you are willing not to be proud and to say, no, we have agreed this. Let the word answer, but if the word answers, then you should also take it. Yeah. So that also, honesty has to be there. Yeah. Yeah. That's right. Yes. We shall keep going. We zijn in 18. Nou, die quotation was ook goed. Oké, ik kan hem lezen als je wil. Zal ik toch die commentaar van in het Ja, Nederlands? Staat, Gods volk mag zich nooit op verboden terrein begeven. Het huwelijk tussen gelovigen en ongelovigen is door God verboden. Maar al te vaak volgt het onbekeerde hart zijn eigen verlangens. Er worden huwelijken gesloten die niet door God zijn goedgekeurd. Hierdoor zijn veel mannen en vrouwen zonder hoop en zonder God in de wereld. Hun nobele aspiraties zijn gestorven. Door een keten van omstandigheden zitten ze gevangen in Satans net. Zij die zich laten leiden door hartstocht en impulsen zullen een bittere oogst binnenhalen in dit leven. En hun levenswandel kan leiden tot het verlies van hun ziel. Ja. Zij die waarheid belijden, vertrappen de wil van God door met ongelovigen te trouwen. Zij verliezen zijn gunst en moeten bitter werk verrichten om tot bekering te komen. Oh. De ongelovige mag dan wel een uitstekend moreel karakter hebben, maar het feit dat hij of zij niet heeft voldaan aan de eisen van God en zo'n grote verlossing heeft verwaarloosd, is voldoende reden om zo'n verbintenis niet te voltrekken. Het karakter van de ongelovige kan lijken op dat van de jonge man tot wie Jezus sprak met de woorden: één ding ontbreekt u. Dat was het enige dat nodig was. Ja, dat zie je hier hè, in dit stukje. Van dat zo iemand vaak dan zeggen ze, ja, maar mensen buiten de kerk hebben nog een beter karakter dan mensen binnen de kerk. Ik weet niet of jullie dat Ja, wel eens gehoord hebben, maar vaak. dat hoor je ook. En dan zeggen ze, ja, ik kan beter met zo iemand trouwen. Daar heb ik meer aan dan iemand van de gemeente. Zie je, daar heb je weer zo'n argument. Maar God die zegt nee. Want de vraag is namelijk niet, de keuze is niet tussen een slecht iemand van de kerk en een slecht iemand, of een goed iemand van de wereld.
dat is niet de keuze. Je kunt God ook vragen, Heer, geef mij iemand die werkelijk toegewijd is. U weet waar ze zitten in deze wereld en verenig mij met hun. Zie je? Dus het is nooit zo dat wij een excuus kunnen hebben, want in wezen zeggen we daarmee, God, u bent zo klein, u heeft voor mij geen partner. Ja. Ja. Nee, maar dat we net heel uitgebreid hebben gesproken. Er zitten wel meer haken eraan. Hè. Je hebt het geestelijk, je hebt het karakter, je hebt de persoonlijkheid. Dus er komen er heel veel dingen bij kijken. En daarom is het eigenlijk het beste om te bidden. En inderdaad, het geestelijk staat bovenop. Want kijk, je kan een persoonlijkheid hebben, een karakter. Die kun je niet veranderen, maar die kun je nog een beetje buigen. Maar als jij geestelijk helemaal niet met God bent, wie gaat je dan leiden? Als je wel iets geestelijk hebt met elkaar, net als wat jij dat voorbeeld gaf, dan laat je je toch nog leiden door Gods woord, ondanks dat jij een bepaalde persoonlijkheid hebt, ondanks dat je een bepaalde zicht hebt. Ja, laat je leiden en dan zul je zien dat God toch wel wat van jou vraagt. En daar, omdat je geestelijk bent, word je nederig om dat dan op te volgen. Amen. We're going to the last number 18. En hier staat, waar was de Baalverering aanbidding mee verbonden? 2 Koningen 23, 5. Wie leest dat? 2 Koningen 23, 5. Reina. Wil jij hem lezen? Ik heb het. Ja, heb je het in het Nederlands? Dos Reina 23, 5. 2, ik heb er niet bij Koningen. 23, 5. Ja. Rosreina, 23. Vers 5. En het zegt: ook zette hij de afgodspriesters af die de koningen van Juda aangesteld hadden om op de offerhoogten in de steden van Juda en rondom Jeruzalem reukoffers te brengen. Evenals hen die aan de Baal, de zon, de maan, de sterrenbeelden en heel het leger aan de hemel reukoffers brachten. Deze tekst is goed. Ja. En dan kunnen we verder lezen. Er staat er, waar was de Baalverering mee verbonden? Dus het was dan verbonden met de zon, de maan, de sterrenbeelden. Dus alles wat God eigenlijk heeft gemaakt, daar ging die verering naartoe. De maan, de zon, de sterren. En niet zozeer naar de schepper. Precies. Daar ging de Baalverering naartoe. Ja. Ja. En dan zegt hij in de opmerking hier, in de les, heel duidelijk: via heidense vrouwen leidde Biliam Israël tot zonde en tot Baalverering. Oftewel de heidensdaagse zondagdienst. Op dezelfde manier verliet de kerk van Pergamum geleidelijk het pad van de waarheid vanwege ontucht, ongelijke huwelijken en acceptatie van de zondagdienst. Deze stukje laat me denken aan Abraham. Dat die heeft zich niet gemengd met de wereld, met de heidenen. Hij leefde altijd apart ver vandaan. En in ons tijd nu, dat zie je dat we echt continu mengen in de dingen van de wereld. Absoluut. En soms, anderen zeggen, ja, maar je bent wel een beetje extreem, je bent een beetje, hoe zeg je, wettelijk of wettisch. Ja. Maar dan moet je jezelf
afvragen of met God, tot God bidden en vraag God om jou wel goed te leiden erin dat wat je aan het doen bent niet wettisch is, maar vanuit liefde. En dan God zou je ook beschermen en dat jij ook zelf niet in bent met de dingen van de wereld. Net een keertje, pastoor heeft ook verteld over zelfs met werk. Soms je hebt een werk, maar als dat werk jou kan van God afleiden, dan is dat niet goed. Ondanks dat je goed verdient, een hele leuke baan, Ja, maar dan moet je een keuze maken voor God. absoluut. Yes. Oh, iets? Oh. Wat interessant is, vind ik hier die connectie. Je ziet eigenlijk afgoderij, zowel met die vrouwen, waardoor ze tot zonde werden gebracht. Hè? Daardoor raakten ze hun bescherming van God kwijt. En dan zie je ook waar ze in belanden. Ja. En je ziet hier dat die Baal-aanbidding, dat eigenlijk hetzelfde is als de zondagsaanbidding in onze tijd. Ja. Dat vind ik een heel interessant vergelijk. Wat bedoelt u precies? Nou hier, dit citaat, wat Elton net voorgelezen heeft, daar staat, door heidense vrouwen leidde Biliam Israël in zonde, Ja. in Baal-aanbidding, ofwel het moderne zondagsaanbidding. Staat er. Ja. Dus die link wordt gelegd, want net in die tijd van Pergamus, of net een paar jaar daarvoor, had Constantijn die zondagswet uitgevaardigd. Dus Pergamus, die had daarmee te maken. En wij hebben eigenlijk ook daarmee te maken. We hebben te maken met afval binnen de gemeente. Hè? Dat je eigenlijk mensen ziet. Je ziet eigenlijk dezelfde splitsing waar ik even in het begin heb aangehaald. Zie je diezelfde splitsing waar de meerderheid eigenlijk probeert door compromissen het op een akkoordje te gooien met de staat en met halfbekeerde mensen. Ja. En aan de andere kant de weinigen, de minderheid, die zegt ja, maar wij kunnen niet gaan schipperen met principes. Wij doen dat niet. We scheiden ons af en wij willen ons hiermee bezighouden. En wat ze eigenlijk puur deden, ze wilden blijven staan op het fundament van het woord van God. Ja. Dat is wat je zag. Ik wil het niet loslaten. Ze wilden dat niet loslaten, onder geen voorwaarden. Ja. En tegelijkertijd zie je dat waarom kwam Israël hier in zonde? Omdat ze wel principes loslaten. Want wat was het principe? Je mocht zelfs niet tot de voordeur van haar huis gaan. Snap je? En wat lieten ze toe? Ze gingen naar die feesten meedoen. Ja. Daardoor vielen ze in zonde. Doordat ze in zonde vielen, viel hun bescherming door God weg. En dan heb je geen beveiliging meer tegen afgoderij. Nee. Want je hebt je God al opgegeven. Ja. In wezen. Ja. Dan gaat het gebod, gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben, gaat al niet meer op. Ja. En dan zie je dat ze ook capabel zijn om tot die zondagsaanbidding te vervallen. En dat is ook wat ons moet verklaren. Heel veel mensen binnen de kerk kunnen zich niet voorstellen dat op een dag dat het merendeel van de gemeente ook op zondag zullen gaan aanbidden. Als je dat tegen Zevende-dagsadventisten zegt, het merendeel kan zich daar niks bij voorstellen. Nee. Maar het komt wel zover. En dat kun je eigenlijk uit het voorbeeld van Biliam al halen. Ja, en sterker nog, dit is eigenlijk, het is gewoon letterlijk, feitelijk dat je hoort de andere nominaties. Ja, maar je kan elke dag God aanbidden. Ja, je moet elke dag God aanbidden. Maar die speciale zondag eigenlijk, nee, het is feitelijk gewoon aanbidding van de zon. Je worship gaat niet
naar het heerdes, Nee. hemels, net als hier, Nee. bij de Baal. Ja, maar Nee. deze tekst is inderdaad wat we net lazen. Die geeft al aan aanbidding van de zon, maan. Dus je gaat aanbidden wat de schepper heeft gemaakt. Ja. Maar niet de schepper zelf. Ja. Ja. De schepper weg en je Aanbidt wat bidt hij- aan de ja. zon en de maan. Ja, en dat is de god, de baal van de Romeinse Rijk was de zon. Daar geloofden ze in. En dan hebben ze dat in de christendom gebracht. Ja. En zeggen ja, nee, eerste dag van Jezus Christus opgestaan. Dit is een pure leugen. Dus je bent gewoon een zon aan het bidden, denkende dat je God aanbidt. Maar dat is ook nog, als je dat naleest, in de grote strijd zie je die overgang, hoe ze dat deden. Nou, dat is ook heel erg, eigenlijk is dat een beetje hetzelfde als wat je nu ziet gebeuren met Trump. Dat hij zegt, hij heeft een speciale, maar een echte sabbat. Hè, om de Joden goed ter wille te zijn, heeft hij nu ingesteld. Maar eigenlijk, dat is dus de echte sabbatvierders kunnen eigenlijk niks zeggen, omdat hij heeft het ingesteld op een ware sabbat. Mhm. Maar daar blijft het niet bij, weet je. Ja, Maar het punt is, de manier hoe ze die overgang maken, ja, dat is heel interessant. ja. Dat is Satans manier. Zo werkt hij. Subtiel. Oh Ja. nee. Heeft God gezegd dat je doodgaat van die eten? Oh nee hoor, dat kan niet kloppen. Nee. Ja. Kijk maar. Doe het wel, maar voorzichtig. Ja. Wat ik wel grappig vind. Ik ga even een andere hoek hoor. Maar wat ik grappig vind. Er staat niet, de vrouwen gingen achter de mannen aan. De mannen gingen achter de Die vrouwen aan. Altijd zo. Je leest nooit in de Bijbel. Altijd mannen zo. zagen- de vrouwen zagen de man en Is dachten always. van, oh wat een mooie man. Nee. Nee, De mannen gingen zagen achter de- Wie, mannen vallen, en daarom in Psalmen, ik weet niet welke hoofdstuk van Psalmen, God zegt, kijk uit naar dat jij naar mooie vrouwen, kijk niet naar mooie vrouwen en begeert er niet aan. Mooie vrouwen, dus als je een mooie vrouw ziet, doe je ogen dicht maar. Echt, en dan vraag je soms van God, maar jij hebt het, Nee. jij hebt mooie vrouwen gemaakt. Maar God weet je, de hart van mensen, dat Satan gebruikt dat. Maar over grappige dingen gesproken. De meest wijze man was Salomo. Ja. Hij zegt, een goede man is nog te vinden, maar een goede vrouw? Onmogelijk! Echt, wauw. Oh. Nee, maar als ik dat zo lees, dan denk ik van, jongen. Die vrouwen. Is altijd een fout geweest. Adam. Ja, Die, oké, we hebben maar... best wel heel veel macht eigenlijk. Ja, We kunnen natuurlijk. mannen Ja. heel erg manipuleren en Ja. laten vallen. Het is en, altijd zo. Ja, het is zo. Love, you should say something Ja. about women. Because you said Sam the was women okay. are very manipulative. Als je Je kijkt, zegt Samson correct. was heel sterk. Is maar het toch een uiteindelijk manipulatie? zwak. Yeah, she said because Poor every vrouw. time the men are falling for the women, Oh, it ik says denk in the dat- Bible. So Maar die what vrouw is heeft wrong? niet graag. Why is that happening? Ja. Men always eh, falling for the ladies. Manipulatiekracht. Ja, Ja. Manipulation. Maar Beauty, het is echt- out- het is echt appearance. zo. ja. Beauty. Hij Ja. heeft het En zo altijd met open. Ja, Zoals- hij ook. Als je die poes ziet, Ja. ziet, Ja. wanneer een poes komt naast je voeten met al die Ja. staart en al die dingen. Ja. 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 Zo'n kat. Ja. Ja. Net als een kat. Ja. Die komt heel... Die poes, kijk hoe die poes naast je voeten bent. Ja. Je denkt, Like is a zo cat. lief, hè? Ja, Zo zo dear. zijn vrouwen ook zo sluw. Ja. En als je zo ver gaat, kijk je schiel. Gaat hij met die... Ja, Ja. zo, maar ik denk dat is mijn idee hoor. God heeft volgens mij meer aandacht gebracht aan in het maken, vormen van een vrouw. Ja, ja. Nou, nee. No, nou, God oké, gave oké. more maar dat attention kan- to create women because it's like that. Nou, I Attraction is think, too much. I think because the sin came into the world in mens, and
Ja, dat is, heeft het mens kapot gemaakt van binnen, Ja. zodat ze je niet om kan gaan. Want kijk, toen in Sodom en in de tijd van Sodom en Gomorra waren die engelen gekomen en die mensen die wouden, die engelen, Ja. dat zie je hoe ziek zijn ze geworden in hun hoofd. Ja. Door dat. En ze wilden niet eens, ze wilden die engelen in, want hij gaf, zegt, hier zijn mijn dochter. Maakt alles, neem hun. Ja. Toen dacht ik, oh dat is ook erg. Ja, inderdaad. Dat dacht ik ook. Dus laat ze dat zo willen, die engelen, en dan gaan ze zien wat gebeurt. Maar dan zie je wel eventjes dat ook Lot niet meer normaal dacht. Want hij was ook ontaard door de stad. En dat Ja. is wel wat we zien daar. Ja. Want hij dacht niet meer normaal. En die dochters van hem ook niet. Want uiteindelijk misbruikte zijn eigen Ja, vader om ja. zwanger te worden. Dus je ziet in die hele familie dat zij hier ontaard waren. Doordat ze in de stad hadden geleefd. Veel te lang. Now, golden question. For all the men. Mhm. How not to fall in the trap of the women? Gouden vraag voor de mannen. What are the steps that at least we need to know and be aware of and that we must do to be safe on that regard? Because that's an important factor. And by the way, I have to add to what Sister Elena was doing. I mean, here in this part of the world, yes, when you go to America, it's the way around. It's the women after the men. Oh. Yes. And you, Hier klopt het wat je zegt. Zegt hij, Maar in Amerika is het anders? oh yes, zijn die oh vrouwen yes. heel erg. Oh. North and South, women take more the initiative, and you will see them talking like a man talks about other men and so on and so forth. But one holy remedy, if you are liking someone, the holy remedy is prayer and distance. If you say, if you start reasoning with it, you will be true. It's only a matter of time. And the reasoning many times is, if it doesn't have to be in a setting where you are alone, because then it's too clear, but a setting where you will see her or you will have certain closeness to her. For example, in a bus, all those things matter. All those things matter. Okay, today you sat in a bus with her because there was no other seats. Tomorrow is another circumstance, but you end up in the same place. I'm just giving you just an unreal example. But one bed after the other is inviting you from within to like the company of the other. So distance, also, it depends very much what the setting is. If the setting is the church, then if you see that she's going this way, then you go the other way. And you must plan out those things. Oh, you cannot say, oh, no, she happened to go there, but I didn't know that, I also went that way. You cannot be naive on these matters because you will be entangled. So you have to be watchful. The Bible says be watchful. You cannot be naive. What is naivety? For example, in some churches you have large benches, so are not individual chairs. So everybody has to sit together. So you have to watch who is going to sit next to you. But if there is no other place in that bench and the benches are full and the place is just only next to the one you are trying to draw away with or from, then you just don't sit there. Stand by. Stand by and go elsewhere, Lord, or lean against the wall, whatever. But you need to do whatever it takes to be away from temptation.
Desire of Ages tells clearly that Jesus fled from temptation. Unless, if you flee from temptation, when the Lord gives you the possibility, you'll be fine. If you don't do that, because it's the only, yeah, you know, when you're in the bus, you have to sit sometimes with ladies, or when you're in an airplane sometimes, and you reason like that, and then you sit next to her, and Satan is making the spider's web, where you will fall into. So the holy remedy is keep yourself prayerful, and you must keep distance no matter what. If you start reasoning out with it, whether you are lady or man, I'm gonna pray for you. Time. Okay. Can pass. Yes. Yeah, this was the lesson, to the good lesson, and we are going to close now. And Brother Elton, you close us down? Yes, we will pray. Vader in de hemel, dank u wel voor deze gezegende moment dat wij konden schoollessen studeren samen. We hebben heel veel wijsheid gekregen van u. Dat we deze dan ook in praktijk kunnen nemen. Help ons. Dat wij u wilt doen. Gehoorzaam zijn naar uw Vader. Zegen nog gedurende de dag ook. Dat wij zo meteen de eredienst gaan. Dit vragen in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. We're gonna have 10 minutes break, and then we go to the divine service. Should we bring? Oh, yes.